DJ Productions is specialist op het gebied van audio, licht en videoapparatuur. Zij verzorgen evenementen, shows en bijvoorbeeld bruiloften. Om het genieten van een goede audio bij bijvoorbeeld een evenement moet je heel erg betrokken zijn bij de klant, waardoor je dus naar de wens kan luisteren en daarop een licht- en geluidplan kan maken. En na de hand van die wensen gaan wij de plan maken om voor licht en geluid aan te passen op een evenement. Nou, op dit moment zijn we op een bruidsbus waar meerdere leveranciers staan. Daarmee kan je dus samenwerking aangaan. Dat is heel belangrijk in bijvoorbeeld in de branche zoals bruiloften. Daarmee maak je een hele goede vaste klantenkring. Facebook is tegenwoordig een hele belangrijke media en Instagram, moet je niet vergeten. Waardoor je ook mensen kan uitnodigen voor een gesprek om samen te werken. Om evenementen echt goed te laten verlopen is samenwerking essentieel. Bij trouwerijen werken ze nauw samen met andere leveranciers, zoals Marjan. Nou, ik ben wedding planner en ceremoniemeester en ik zorg ervoor dat op de bruiloft echt alles lekker loopt. En als je dan leveranciers hebt waar je goed mee kunt samenwerken, waarvan je van tevoren weet van nou, die levert echt goed werk, ja, dan is het voor mij heel prettig om te weten, want ik kan er gewoon vanuit gaan dat dat goed verloopt. De bruiloft is de belangrijkste dag van hun leven. En dat is heel erg belangrijk dat alle informatie heel goed wordt ontvangen. En dat daar heel goed op in wordt gespeeld en dat alles heel goed vast wordt gelegd op papier. Zodat 's avonds voor het bruidspaar alles in groene lijnen wordt geleid. LED is tegenwoordig heel erg belangrijk. Dat is beter voor het milieu. Veel compacter voor het milieu, ook voor ons zijnde. LED geeft gewoon steeds meer verlichting af, kost minder vermogen. En dat is duurzaamheid. Dat is heel erg belangrijk voor ons. En dan ga ik daarna gas erop. Ja, zou ik doen. Top. Mijn tip voor andere ondernemers is, ga samenwerken in plaats van concurreren. Daar bereik ik veel meer mee.